Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne. We hebben de laatste dagen toch weer bericht gekregen dat in het oosten van het front, in Oekraïne zelf, dat daar toch weer de nodige velden verloren zijn gegaan voor Oekraïne. Het lukt ze nog steeds niet die Russen compleet tegen te houden. De snelheid waarmee de Russen naar voren gaan is wel afgenomen. Het kost de Russen steeds meer moeite. Ook de hoeveelheid aan verliezen die de Russen lijden is nog steeds ongekend hoog. Toch gemiddeld meer dan 1300 soldaten die omgebracht worden. Maar het blijkt wel dat dat veel soldaten zijn vanuit andere landen. Dus Rusland stuurt met name die vreemdelingen naar het front toe. En die worden bij bosjes omgebracht. Maar dat is vrij goedkoop voor Rusland. Want ja, die mensen komen binnen, die hebben nog geen loon gehad. Die komen om en die krijgen ook nooit meer wat ook. Dus ja, het is wel een omgekomen Russische soldaat. Alleen voor Rusland vechtende soldaat. Maar ja, het kost Rusland dus betrekkelijk weinig. En wat we nu wel horen is dat ook de elementen van het Oekraïense leger aangeven, steeds meer elementen geven aan, we hebben eindelijk weer munitie, wij kunnen weer gaan schieten met de artillerie. En dat merken de Russen dan wel degelijk, want ook die turtle tanks die met drones amper te raken zijn, ja, als daar een artilleriegranaat rechtop valt, dan is die turtle tank er wel geweest. Dus ja, dat helpt dan weer niet. Het hielp even tegen de drones, maar nu ze weer artillerie hebben, ja, dan schiet het niet op voor die Russen. Overigens over artillerie. In België wordt volgende week een nieuwe fabriek geopend. Die gaat pas in 2025 echt leveren. Maar dat moet dan gaan produceren zo'n 500.000 artilleriegranaten per jaar. Dus je ziet al dat het Westen nu echt begint met het opbouwen van de productie. En ja, uiteindelijk als je kijkt naar de omvang van de economie van Rusland tegenover de omvang de economieën in Europa alleen al, ja, dan kan Rusland dit niet volhouden. Dan kan je zeggen, ja, maar ze krijgen ook uit Noord-Korea en Iran wapens. Dat klopt. Als we die erbij tellen en we kijken dan alleen naar Europa, dan nog moet Rusland dit wel verliezen. Daarbij komt er nog de Verenigde Staten. Als die blijven produceren en blijven leveren, ja, dan kan het voor wat betreft de productie niet zo zijn dat Rusland gaat winnen. Waarom is dan Rusland nog steeds in het offensief en weten ze nog grondgebied te veroveren? Ja, dat heeft alles te maken met de manier waarop ze met de soldaten omgaan. Rusland heeft veel buitenlandse soldaten en daar zijn ze heel erg slordig mee. Die zeggen gewoon aanvallen en het boeit niet hoeveel het kost. Oekraïne moet daar steeds mensen tegenover stellen en Oekraïne schiet ja, daarin wel eens tekort. In de zin van, ja, er is een aanval geweest. Daar zijn ook aan de Oekraïnse kant mensen omgekomen. En kan je dan op tijd mensen vervangen? Want die volgende golf van aanval komt er weer. En nou had ik van de week een discussie met iemand in de beschrijving over wat is een golf. Ja, je kan natuurlijk zien een golf als zijn de honderden mensen die aanvallen, maar zo werkt dat nu niet in deze oorlog. Een golf is 3 voertuigen, 20 personeelsleden, soldaten die aanvallen. Die wordt afgeslagen en de volgende komt er alweer aan. En ook dat is een golf. Het is niet allemaal een tsunami, maar het is wel iedere keer weer een golf en je staat daar met soldaten tegenover. Je hebt een aanval afgeslagen. Je hebt zelf ook wat verloren. Hè. Er wordt toch altijd wel teruggeschoten en er wordt wel eens geraakt. Maar met wat je dan over hebt, moet je de volgende golf alweer tegenhouden. Want die Russen hebben gewoon een enorme hoeveelheid aan soldaten. Nou, wat is er nu ook van belang, en dat heb ik al vaker aangegeven, de oorlog gaat beslist worden in de Krim. Want de Krim is het kroonjuweel. En wat Oekraïne nu doet, en dan gaan we even naar dit plaatje. Dit is wat er de afgelopen 2 nachten is geraakt in de Krim. En waar het omcirkeld is, daar zijn raketten neergekomen. En daar zijn allemaal of luchtmachtbasis, of legerbasis, of het is een plek waar er voorraad aan materieel aanwezig is. En je ziet, er is dus al flink geraakt. Vorige week is Sebastopol ook geraakt. Dit is allemaal in voorbereiding op de F-16's. Wat Oekraïne wil proberen,
En we zullen straks zien, in juli denk ik dat die F-16's onderhand zal zullen zijn. We zullen dan zien of dat succesvol is. Maar wat ze nu gaan proberen is om de weg vrij te maken voor de F-16's. Zodat die ook kunnen vliegen boven de Krim zonder dat ze door radar aangestraald worden. Dus het zijn ook vooral radarstations die geraakt worden. En als we dan kijken hier in het zuiden bij Yalta en Alushta. Daar is ook met name het radargebeuren is geraakt. En dat heeft als reden dat die F-16's natuurlijk om de Krim heen kunnen vliegen en dan vanaf hier binnen kunnen komen. Maar dan moet je deze radarstations ook wel uitgeschakeld hebben. Het makkelijkste is natuurlijk als je rechtstreeks komt, maar dat weet Rusland ook. En vooral hier is in het verleden ook iedere keer weer wat uitgeschakeld. Dit is allemaal voorbereiding op wat er dan mogelijk van de zomer gaat gebeuren. En wat er dan van de zomer gaat gebeuren is niet dat er een groot offensief komt waarmee Oekraïne binnen gaat vallen. Dat zie ik zeker dit jaar niet gebeuren. Maar wat er hier gaat gebeuren is dat die F-16 straks boven de Krim het de Russen ongelooflijk moeilijk gaan maken. Dat is denk ik het plan zoals Oekraïne dat wil gaan uitvoeren. Daarvoor moeten de havens worden uitgeschakeld en daarvoor moet ook uiteindelijk de brug worden uitgeschakeld. Daar ontkom je niet aan. Dus hoe dan ook zal die brug wel geraakt worden. Hij hoeft niet vernietigd te worden, want je moet wel een plek hebben waar de Russen kunnen vluchten. Want je wil graag dat ze uit zichzelf weggaan in plaats van dat je ze daar moet bevechten. Maar het moet Rusland onmogelijk worden om in de Krim zich te handhaven. Daar wordt aan gewerkt. Ondertussen moet Oekraïne dan in Oekraïne zelf die Russen van het lijf houden. Nou, dat is eigenlijk een twee-frontenoorlog die gevoerd wordt. Alleen het zijn veel meer fronten, want Rusland weet het. En is dus nu ook bezig om bij Sumy een nieuw front op te bouwen. Er worden soldaten naartoe gebracht. En dus bij Kharkiv en bij Sumy en misschien zelfs ook wel bij Kiev willen die Russen aanvallen. Om het Oekraïne zo moeilijk mogelijk te maken om dat twee-fronten verhaal vol te houden. Nou, dat lijkt me op zich een heel lastige zaak, omdat wat er in de Krim nu gebeurt met raketten, dat kan eigenlijk niet zoveel bijdragen aan wat er in Oekraïne gebeurt. Aan de andere kant, het is wel zo, deze raketten mogen hier gebruikt worden. Zodra Oekraïne de toestemming heeft om die raketten ook richting Rusland af te schieten, ja, dan kan er wel wat gaan veranderen. Dan zou het kunnen zijn dat ze hun prioriteit eventjes in Rusland leggen om het Rusland zo moeilijk mogelijk te maken om dit soort aanvallen bij Sumy, bij Kharkiv, bij Kiev misschien zelfs, om die dus goed voor te bereiden. Want het is niet zo dat die aanvallen in het noorden door Rusland heel erg goed voorbereid zijn met heel veel materieel. Dat is pertinent niet het geval. Maar wat zij hebben kan nu bijna niet aangevallen worden omdat Oekraïne die wapens daar niet mag gebruiken. Daar maakt Rusland nu dankbaar gebruik van. Het ziet er naar uit dat die beperking weggenomen gaat worden. En dat zou voor Oekraïne enorm veel schelen. Want Rusland kan nu bijna straffeloos alles opbouwen in het Russische gedeelte en dan maar aanvallen. Ja, dat is dan wel heel erg makkelijk op die manier dat je dat zo kan doen, dat het amper gestraft kan worden. Als dat verandert, wordt de aard van de oorlog ook eventjes iets anders. Dat weet Rusland ook en Rusland heeft dan ook heel veel druk gezet op het Westen en op Amerika. Voor als je dat doet, dan zullen we. Maar dat zullen ze niet. Ze kunnen het niet. Er is geen middel wat Rusland nog heeft om op te schalen, behalve een kernoorlog en die zit er gewoon niet in. Heel iets anders, dat is in de Baltische Zee. Rusland heeft daar van de week een rapport uitgebracht en weer ingetrokken, althans offline gehaald, waarin het aangeeft dat het meer delen van de Baltische Zee en meer eilanden in de Baltische Zee eist en opclaimt. Maar wat ze nu hebben gedaan in Estland, is dat ze in het Estlandse deel van de Baltische Zee, hebben ze de boeien weggehaald die aangeven waar de vaargeulen lopen. En wat er hier dus het geval is, is dat Rusland nu gewoon aan het kijken is. Geen centimeter NAVO-land mag worden ingenomen door Rusland. Maar nu hebben ze al zoiets gedaan. En ze gaan kijken en een beetje provoceren tot hoe ver kunnen wij gaan. Dus die boeien zijn weggenomen. Dat is vervelend voor Estland. Wat gaat Estland nu doen? Wat gaat de NAVO nu doen? Gaan ze die boeien terugleggen? Gaat Rusland ze dan weer weghalen? Wat gaat daar gebeuren? Het is pure provocatie.
En ja, ik ben benieuwd hoe dat gaat lopen, want uiteindelijk is het natuurlijk zo, het is Estlands bezit. Dus dat kan Rusland niet zomaar weggeven. Maar wil je daar een oorlog voor starten? Wil je daar dat schip wat dat doet beschieten of in beslag nemen? Nou, dat is dan eventjes de vraag. Rusland is er gewoon aan het proberen en heeft zoiets van, ja, ik ben de boelie hier, ik ben de sterkste hier, dus waarom zou ik dat niet gewoon doen? Dat kan dus wel eens een beetje vervelend gaan aflopen. Ik verwacht niet dat Rusland daar een oorlog met de NAVO voor over heeft. Maar aan de andere kant is de NAVO ook wel erg terughoudend. Dus ja, ik zou dan zeggen van probeer dat schip wat dat dan doet. Hè, leg de boeien opnieuw, laat het maar zitten zoals nu, maar leg de boeien opnieuw. Komt er dan weer een Russisch schip, neem dat dan in beslag. Probeer dat dan te doen. Ja, dan ga je kijken wat gebeurt er dan. Ja, en als dan Rusland aanvalt en de schepen van Estland of van Finland aanvalt, ja, kom dan maar met je luchtmacht en laat het dan maar eens eventjes daar escaleren. Maar sla dan wel keihard daar eventjes die Russische provocatie terug. Het hoeft niet direct een escalatie tot een oorlog te zijn, maar je moet dat paal en perk aan stellen, want anders gaat Rusland hier met dat soort zaken gewoon door en is straks de facto dat deel van de Baltische Zee alsnog van Rusland. En dat moet je zien te voorkomen. We weten wat Rusland wil en dat moet je dus tegen zien te houden, naar mijn idee. Maar goed, ik ben geen stratege van de NAVO, maar misschien maar goed ook, want ik zou dus die Russen nu al hebben weggeschoten. En dat is misschien niet de beste manier, maar je moet ze wel duidelijk maken dat dit niet kan en dat er bij een volgende keer gewoon ingegrepen gaat worden. Ik vind daar de NAVO soms wel ietsje te slap in, moet ik eerlijk zeggen. Maar ja, ze zijn voorzichtig. De NAVO wil die derde wereldoorlog niet, terecht. Niemand wil dat, denk ik. Maar je moet ook Rusland wel eventjes zeggen van, ho, dit is een stap te ver. En dat moet je heel helder duidelijk maken. En Rusland luistert alleen maar naar kracht. Dat is mijn insteek. Maar goed, vond je het video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje en dan krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!